kwam een man, die laai alles uit en toen mochten we losgaan. En wat zei die? Nou, dat we de riem goed moesten aantrekken. Met je voet eerst op een knopje en dan gewoon helemaal omhoog klimmen met de knopjes. Meester, zal ik even omheen? Ja, ik ga het maar even proberen. Ik denk dat ik de blauwe route maar pak, die lijkt niet zo moeilijk. Ik durfde eerst net naar beneden te gaan, maar toen, toen liet ik me per ongeluk los en toen liet ik naar beneden. En toen vond ik het wel superleuk. Wij doen mee met het project van Lekker Fit. En Lekker Fit is vanuit de gemeente een project. En dan kun je als school op intekenen. En dan krijg je zo'n klimband, maar je krijgt dieetlessen en ze geven gymlessen. En ze proberen de kinderen aan het bewegen te krijgen. We hebben hier ook een workout gehad en het is gewoon ontzettend leuk om met kinderen op een andere manier te bewegen dan alleen maar bij de gymlessen. En daarvoor doen we eigenlijk mee met het project Lekker Fit. Dat is superleuk. Hoe ging het? Nou, vrij goed. Ja? Ja. Alleen dan moest hij nu wel vinden. Wist helemaal boppenkom? Nee, ik hou daar op en de koe daar in de verder. En de koe ik net naar de andere kant. Hoe kon dat zijn? Nou, dan ben ik koe net bij bij zijn ding. Bij zijn blauw, weg met die voeten, moest koe net bij. Dus direct nog maar even een keer. Ja. Nou, ik vond het wel leuk om omheen te klimmen. Zo. En dat naar beneden vliegen vond ik wel leuk. En wist helemaal boppenkom? Ja. Ben vindt het super. Dat is helemaal geweldig, ja. Dus ja, Maarten, ja, het gaat lukken hoor, jongen. Dus we gaan het even proberen, als je het erg vindt. Succes! Nou, dankjewel hè. En deze zitten prima zo. Nou, daar gaan we. Het meester, ondanks Ja, kan zo nog wat. Karwei is geklaard. Nou, dan wees maar naar binnen, denk ik. Dan ga maar in naar binnen, nou, de praat wordt makkelijk genoeg. Je bent in je café Spaltenberg in Terwestplat. En de kastlijn is Jalke Nijhuis. En die staat hier achter de paard. Lekker, lekker, lekker. Het is toch lekker spul, hè, maar heerlijk, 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 heerlijk. Ja? Ja, lekker, lekker, lekker. En ik moet mijn kast er ik nog maar even zien. Nou, dat is mooi ervan. Dit is ik al drie keer al. En nog steeds mijn plezier. Ja? Ja, nog steeds mijn plezier. Nou, wat wil je nou meer? Wat wil je nou meer? Dan heb je dat ik al heel wat mooi maken, denk ik. Dat moet je wel op rekenen, dat moet je wel op rekenen. Net te beschroeven wat ik mij maken. Ja? Net te beschroeven. Een shitpartij en van alles heb ik mij maken. Ja, van alles. Ik kwam hier al wat verdwaasd binnen. Maar hier zie je al wat drank en drugs aan waarschijnlijk. En toen kwam dat trouw en toen hoorde er niet een geluid achter de bar. Toen werd het leuk. En ik zei, oppakken. Toen werd het voortgang. Maar ja, dat ik kwam er weg. En hij zo betaalde, maar ik kwam net met de beurs en hij kwam met het geweer. Ja, dat weer heel wat anders. Maar, wonder boven wonder, het is goed houden. Hoe vaak heb je schutten? Ah, man, keer of 12. Keer of 12.
koffiezetapparaat zit niet in. Kijk, boven de kanadel, net lek de kannen. Dan heb je de broek ik vol, denk ik. Voel mij, heb ik dat hier net iets van hand. Nee? Nee, heb ik dat hier net iets van hand. Zeg om dat. Ja, het stiert helemaal stil dat hier. En in één keer, ja. En later praten we zijn wat hebben we geloof aan. Ja, zeg om dat. Want hoeveel mensen zitten hier dan? Ik heb 12 wel. Ik 12. Ja, bos, ik heb En 12. daar had er al hier omheen shirten. Ja, ja. Hier zie je die in. En hier zie je die in en daar had er tussen terug. Nou. Maar, die mensen hebben geloof hoor. Die net een fantastische skutter dus. Wat dat betreft net, maar dat wie is geluk juist. Ja. Dat wie is geluk. Of je bent een soort van Looky Luke dat je hem zou ontweken. Ik denk dat de Engelsen om me heen zweeft ha. Dat denk ik wel. Ja. Ken het was. Ken het was. Jo, hij is een bierkik samen op, hè? Ah, de eerste word je, maar jongens later dan ik zeggen wat gaan hebben wat minder. Hè? Dan is het net zo hard meer. En je moet je eigen snelheid aanpassen, hè? Je moet nooit boven die toeren draaien, hè? Maar dan is het niet de waar. Dan is het niet de waar. Op het boot zit Joke en Joke. Ja. Joke die is in 2000 voortgekomen. Ja. Maar we kennen haar best, ja. Geen verkeerd woord over haar. We kennen haar best. Ze komt hier naar wol en met de band wol en met de liedjesband wol. Niks los. Maar ja, je begint op blijven met je klanten te leven, hè. Als je een café hebt, dan begin je met je klanten te leven, hè. Dan vergeet je de huishouding wel eens, hè. Zeg je dat dan, hè? Als je 30 keer met je klanten om praten en door, ja dan, hè? Zeg je dat? Zo is leven. Jo, je hebt nog wel wat mooie vrouwen hier net hingen. Ja! We willen wat beleefd ziet, maar we zijn er net vies van. Zo kijk eens nog net. We hebben er altijd nog wel leeg voor. De laatste jongens heb ik naar een doen geweest, hier ging mijn vriendje, ben ik naar een doen geweest. Maar ja. Je moet van hem optillen, maar ze weer nog zwierig, je er een hele heup aan. Maar ze kwam van de groen. Ja? Ja. Ze kwam van de groen. Nog daar spierpien of? Nee jongen, we zijn wat gewend, hè. We slepen altijd met een kist een bier om, hè. Dat zit ik. Je moet er wat in beweging blijven. Stilzitten hier, niks weg. In beweging is spel. Dat was geen omke vroeger, die ging café in Deersum. En die man die holde direct mee op. Hier een flesje in snitswijn. En opleert, de man weer er hulp mee aan. Hij praatte net met zijn klanten, hier niks met de douane. En opleert, seizoen verhoesje, naar een leefbouwwending. En zo verhoesje, had er mijn hak opgehongen. Nou, ik zei, dat wil ik net. Hoor op, ik moet er net om tinken van touwen mijn nek. Oh, hoor op. Mooi zat er ook in. Maar het ligt meer bij de ene, dat is net best. De eerste week is mooi. Ik zei, hè. Ben ik eigenlijk van dat gezeur en gejammer en dat gezoep wou. Maar dan komt het. Dus, trots zetten. Zit ik zijn woordenkast lezen, net op hoor jongens, gewoon trots zetten. Zeg maar.